En wiels de skeer bij de pinautomaat hersteld wordt, zet de politie dus een grote ziekactie op in het spoor van de vlechtauto. Het was al een vrij vlugge auto, ik begreep, en die is de politie ook kwijtrekken, hè? Dat klopt, het was een hele rappe auto, een Audi. En die ben we inderdaad inhouden, ben we die kwijtrekken. En die is letterlijk op een morgen hier in Reehel in een sleer waar we omvoeren. De politie had een burgernetactie in de omjouwing uitzetten. Een van de deelnemers had de auto gewoon bij camping Tjoekamar. Het liep er even op dat de dieren dus daar zitten. Wordt u er nou ongerust van? Ik word er soms, ja, word ik wel ongerust, want ze kunnen net zo goed op de camping zitten. En daar zoeken ze niet. Daar zoeken ze nu niet. Nee, hebben ze helemaal nog niet gekeken. Dus voor hetzelfde zitten ze ergens in een caravan of bij u in de schuur. Ja, dat kan. Ja, ik vind het wordt al eens lang, dan denk ik. Hè? Als dat nou sjost hoeveel auto's had je staan en ze staan er maar wat, dan denk ik ja. Maar wel actie komen. Maar actie komt er dan toch. Ja, maar eerst die maar overal voortkomen. Sommige mensen hier in vrije tijd, dus die gaan we eerst op te rommelen. Dan moet er natuurlijk een plan van aanpakken maken worden. Want ja, je kan natuurlijk net zomaar ergens beginnen te zieken. Je moet wel dat gericht dwan. Nou, vandaar dat ben we in de ring van de morgen ben we daarmee begonnen. Tips komen er de hele dag. Bij gelijks over een verlitten rubberbootje bij een eiland in de Tjoekamar. Dat we reden voor u om daar naartoe te gaan. Het hele eiland is toch zacht. Het rubberbootje is mijn naam. Maar dat bleek een heel iets rubberbootje te wezen. Er werd eigenlijk maar één persoon in zitten. En een eiland weer verder niks. Nee, het eiland is dus verder niet aangetroffen. Hoe dreig is het om in dit gebied mensen te vinden? Ja, dat is natuurlijk dreig. Vandaar dat wij de politiehelikopter inzetten. Die kan heel snel een heel groot gebied doorzieken. Waar de mobiele eenheid hebben komen litten. Die mensen men oplaat om in zulke soort gebieden te zieken. Ook vanuit het wetter hebben wij, de wetterpolitie is natuurlijk actief geweest. Ja, we gaan echt alles op alles zetten om die mensen te vinden. Uitzonderlijk grote schaal van zieken. Ja, maar als je ziet wat voor geweld dat de broek is, dan rechtvaardigt het zo'n ziekenactie natuurlijk wel. De politie is intussen begonnen met een rechercheonderzoek. We hadden natuurlijk heel veel het jongen hebben sprutsen. We hadden forensisch onderzoek bij de Jeltautomaat. We hadden natuurlijk de twee auto's die te juiste stellen binnen en die dus bij deze plofkraak broek binnen. Die hebben wij in beslag genomen, echt voor sporenonderzoek. Dus in die zin zijn er nog heel veel aanknopingspunten die hopelijk ertoe leiden dat wij binnenkort is vertocht nog herkennen.